drie zijn we gewoon beginnen liedjes schrijven op ons kot. We zaten allemaal te samen op kot in Hasselt. En daarna, we hadden een drummer, maar die was dan gestopt. Dan hebben we de Tony gevraagd en die zag daar zitten. En daar dus zijn we blij om. En nu zijn we al 3 jaar. Ja, 3 jaar. Dukes met Tony. Dat zou nog een goede naam zijn. Dukes met Tony. Wie repeteert nu thuis bij Anthony? Bij onze drummer dus, en dat is in Brecht. En die heeft een repetitiekot bij zijn thuis, waar zijn ouders voor hem gemaakt hebben. En daar zijn wij hem heel dankbaar voor. Merci, Jesus, godverdomme toch. Smakelijk eten. Smakelijk, hè. Ze zijn zo wat mals. Het zijn malse muren, dus een soort van papier mâché. En je moet dat gewoon volsteken met zoveel mogelijk versterkers en instrumenten en dan komt dat wel goed, die klank. PJ is toch gewoon altijd veel te luid, dat is het juiste probleem. Ja. We hebben er nu een oplossing voor gevonden. PJ staat nu altijd langs de versterking. Ja. En dat helpt wel. Now all you dirty dogs go to hell. Uiteindelijk komt het wel vrij spontaan op gang. Het is niet dat je erover nadenkt van ik wil een beetje rock klinken met psychedelische tinten of zo. Nee, dat gebeurt meer... gewoon. Ja. Dat is gewoon, dat klinkt leuk. Zo. En dan komt de PJ weer met een andere versterker en dan klinkt hij beter. Dat is de vorige. En dan gaat hij weer kapot. En dan maar ik zie hem niet op het dalletje en dan is dat cool. En dan gaat dat ook weer kapot. En dan komt een nieuwe trommel. En die is ubergraaf en die gaat niet kapot. Really nice to talk to miserable people. It's this how stories make me feel better about myself. And when I'm old, I tell my friends to the mind of story ends. I will hold on to the ways, but I forgot their names. Just dance around the fire. Ik wil een keer op kwarten spelen. Op de camping dan. Ja, nee, gewoon alles dat je kunt doen is gewoon... Ik wil graag in Tatomium spelen. Ik wil eigenlijk gewoon de lotto winnen. Dat is kei gemakkelijk.